Hey Alf, Hey. kom binnen. Kort je erin. Welkom. Muzikaal, dat hebben we gezien. En er zit muziek in de vereniging, want die hebben een nieuwe vorst, en Ja. dat zie je. Ja. En nu is natuurlijk de volg van Jasper, Heesakkers en de Wiert. Wat heb je met Wiert? Ik ben een geboren en getogen Wiertenaar, een echte rocksteker. Hoe zie je geboren in Wiert? Achter de tunnels op Kiensch, als zoon van Pieter Heesakkers. En dat is weer een zoon van Jan en Annie Heesakkers. En mijn mama is Prudence van Muijen en dat is een dochter van Netje Sassen en Bertus de Volendammer uit de Biekstraat. Bertus is de Volendammer, dat is een opa. Ja, ja, Dus dat was ten eerste met Ves en die was natuurlijk al met een rog. ongetwijfeld. Ja. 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 Wat is Wiert voor u? Wat betekent dat? Wierd is Toes. Wierd is de plaats waar ik natuurlijk geboren en getogen ben. Ik heb hier ook altijd gewoond, ik ben dus weg geweest. Maar Wierd is wel de plaats waar ik me Toes voel en waar ik ook met verbonden voel. Je gaat hier de wereld over bij wijze van spreken, je kan je op verplaatsen. Maar als je dan de stad architectuur ziet, dan zie je toch weer Toes in haar eigen stadje. En daar voel ik me verbonden mee, met de mensen heen, met de tradities heen, met de cultuur heen. Dus ja, Wierd is wel een plaats die voor mij heel dierbaar is. Ja. En wie lang zie je al bij de Rockstekers? 2015 ben ik lid geworden. 7 jaar. Ja. En gevolgd? Ja. Ja. Ah, oké. Ja. Ze willen natuurlijk allemaal weten wie oud je zit. 39 jong. En zit er nog een vorstin aan te komen? Nou, een vorstin niet, maar wel een vriendin van de vorst. En dat is Colette Grijmans. En dat is mijn vriendin. Ook een geboren en getogen rockstekerinneke. Ja. Ja. En je woont op Loor? Loorveldje. Ja. Ja. Ja, maar dat is op Loor. Nou, formeel is het Bosseren. Ja, vroeg me niet waarom, maar dat is echt Is dat zo? ja, dat is echt wel, ja. Ja. Je zit in de vorst. Die is gekozen door de mensen van de vereniging, hè? Ja. Ja. Wie de werkt leden dat dan? kiezen. Ja. Ja, in de ledenvergadering wordt een nieuwe vorst vuurzitter gekozen, want de vorst is ook de vuurzitter uiteraard. Ja. Ja. En die club, de Rockstekkersvereniging, bestaat uit 23 geleden. Ja. Ja. En die kunnen zwiegen, hè? Want die weten dat al een jaar volgens mij. Nou, 2,5 jaar. 3 mei 2020 is het officieel besluit genomen dat ik de nieuwe vuurzitter en aspirant-vorst ben. Oh, Ja. aspirant-vorst, ja. Ja. Dat is toch niet bekend, je weet, kennen ze normaal niet zo zwiegen. Nee, met de hogstekers wel, hè? Ja? Ja, dat huurt erbij. Ja. Dat is onderdeel van het spel. Dat het ook allemaal een beetje geheimzinnig en schoon blijft. Zeg, jij zit nu vuurzitter Ja. van een vereniging en daar je dus 2,5 jaar mogen oefenen. Want je Ja. wordt kanselier, Ja. dus de verandert je nog wordt. Nou, qua rol eigenlijk niet. Hè? Nee. De rol van vuurzitter die ik als waarnemer heb, ja, dat verandert niet. Alleen ik ben wel natuurlijk vorst en dan krijg je een andere ceremonieel rol. Want Ja. een vorst is wat anders dan een kanselier. Wie kennen de mensen nu zien het verschil tussen een vorst Jasper en een kanselier Jasper? Heb je dan een ander pakje aan? Nee. Het pakje is hetzelfde. Alleen de vorst ziet veren en een andere medaille, maar voor de rest zit er niet zo gek veel onderscheid in tussen de leden. Maar het kanselier uit toch ook veren? Nee. Och, dat heb ik iedere keer verkeken. Ja. Ja, dus daar moet je nog met oefenen dan. Want als je Ja. met gaat lopen, dat is niet eenvoudig. Ja. Dat schijnt zo. Zeg, die vereniging, wat zijn dat voor mannen? Dat zijn allemaal mannen, van jong tot oud, hè, want de jongste is 24 en de oudste is 71. Allemaal mannen die geheel vrijwillig, zonder eigen belang, zich het heel jaar lang inzetten om 1 keer per jaar dat prachtige feest te laten plaatsvinden. Ja. En dat is wel heel bijzonder. En natuurlijk zien we er niet uniek in, hè. Er zijn in ieder geval verenigingen. Maar het is echt vrijwilligerswerk. En dat doen die mensen uit passie en liefde voor de vastelovend. Om dat te blijven doorgeven en te blijven veren. Maar het doel is om de beleving en het cultuurgoed vastelovend door te geven. En om de traditie van de rogstekers vastelovend in Wierd door te geven. En we zien geen evenementen bijvoorbeeld. Dat is echt heel wat anders. Daar zit dus geen enkel winstoogmerk in. Niks. Nee. Veel moet uiteraard wel als kosten kunnen betalen. En bij vuur een beetje in de spaarpot kunnen doen. Maar winst is absoluut geen belang. En ik denk dat het ook heel goed is dat cultuur en commercie niet gaan concurreren. Want dan is het einde zoek, denk ik. Ja.
heb nog eens gebeurd dat je erop kost spulen. Klein beetje. Doe je dat lang? Een paar jaar, ja. Ja, laat dan. Ja, Vast een oventje, ja? uiteraard. Ja. Verhoogstekkers van Weert. Wat is nou de toekomst? Hè? Wat zijn nou de kansen voor de Rookstekkersvereniging? Want er zijn natuurlijk ontwikkelingen gaande en we zien het ook allemaal gevoren. Wat zijn de gevoren en wat zijn de kansen nou voor de Rookstekkersvereniging, hoe je dus dan leiding aan gaat geven? Nou, wat heel belangrijk is en dat geldt trouwens voor alle decennia vuur ons oog, is het doorgeven van. En dat is ook dat is een kans. Kijk, je ziet natuurlijk toch, het Varsloven is een beetje aan het festivaliseren, noem ik dat wel eens. Het weer steeds grotere evenementen, het gaat alleen nog maar om grote podia en op televisie en we kennen het allemaal. En ik zeg niet dat dat niet leuk is, of dat dat niet gezellig is, of dat het niet bij Varsloven moet huren. Maar Varsloven is veel meer dan een grote bühne met zangers en met muziek. En muziek is onlosmakelijk met Varsloven verbonden. Smeerolie, ja. Smeerolie, begrijp ik niet verkeerd, ja. heel belangrijk. Maar in de kern hiet Varsloven om knauwel, flauwekul, de draak steken, de waan van alle dag vergeten, onderdompelen in een bad vol zorgen. Daar giet Varsloven om. En dat is vol meer dan alleen maar een festivalachtig plein met artiesten op. Het heeft natuurlijk alles te maken ook met ontspanning, hè? Ja, ontlading. Ja. Dat is wel beter woord. Okay. Dus de stress, de zorg vergeten. Ja, want we zitten nu in een periode die is niet eenvoudig voor mensen. Nee. En dan wordt het hoog tijd dat we ook dit weer kunnen, hè, toch ontspannen. Nou, we hebben natuurlijk een moeilijke tijd achter ons. Hè. Het zijn natuurlijk moeilijke jaren geweest. En wat gebeurt er nog? Hè? Wat gebeurt er nog? Dus het is heel belangrijk dat mensen dat die ontspanning, die ontlading ook hebben en voelen. En dat ze met elkaar erop uittrekken en genieten van het leven. Want toch hier het eigenlijk met dat je samen met vrienden, met familie, maakt niet uit. Hè, of met mensen die hier met het kindje vastlopen, is ook verbroedering. Ja. Hè, op straat, de optocht, de bonte lovens, flauwekul, een kapel die langskomt. Dat is vastelovens. En dat is van alle tijden zo. Vastelovens brengt ook mensen in contact die met elkaar normaal geen contact hebben. De status verandert niet, de mensen zijn gewoon mensen. Verkleed, lomp, leuk, schoon, dierlijk, maakt niks uit. Het maakt niks uit, nee. Ja. Nee. En dat is ook, ligt dus ook in die visie van, daar wil ik met mijn club naartoe. Dus die niet meer dat festivalachtige, zeg maar gewoon lekker samen met z'n allen de straat op. Dus ja, de straat op of de café in, dat kan allebei. Weer de straat Vastelovens is minder gelukkig, hè? Dat is minder dan een andere plaats, maar dat niet zeggen dat het er helemaal niet is. Nee. Afgelopen jaar zou je doen wie er bekend niks was. Toen hadden we in de Wichtheroptocht, nou de straten stonden afgelaaien vol. Ja. En daar komen ook mensen op af. Ja. Het straattheater, dus ik denk dat het wel zeker een combinatie kan zijn. En uiteindelijk, Vasteloven leeft bij de gratie van het publiek. Kijk, die vereniging is prachtig en dat we de Vastelovens faciliteren en de traditie doorgeven en in de prins tropen, dat is heel belangrijk. Maar het is net zo belangrijk dat mensen ook meedoen en vooral zelf door die rol inspelen, want Vasteloven is volkstheater op straat. Mensen maken de Vastelovens en zolang mensen dat blijven doen, dialect blijven kallen, de liedjes blijven zingen en gootje maar door, dan zal de Vastelovens altijd blijven bestaan. Wat zijn tot slot de speerpunten volgens u? Nou, het belangrijkste voor de Rookstekersvereniging en voor de Wierter Vasteloven is toch de optocht. Die is echt heel belangrijk en ook heel bekend. Dat zijn de bonte oventje en de prinsen. En natuurlijk het boerenbal. Dat zijn natuurlijk de speerpunten. Hè. En dat is al heel lang zo. Hè. Komend seizoen gaat de 85e optocht trekken. Nou ja, Mogen ik daar even onderbreken? Vind jij die liedjes dan niet zo belangrijk? Die zijn zeker belangrijk, maar die zijn eigenlijk wat algemeiner. Ja. Liedjes zijn heel belangrijk voor de Vastelovens. Maar dat wordt georganiseerd, zo'n wedstrijd. Ja. Dat is toch belangrijk? Dat weer iedere keer zijn eigen dingen niet. En er zijn in ieder geval dingen belangrijk, maar je volgt wat de speerpunten zijn. En wat voor Wiert hier belangrijk is, dat is inderdaad de prins, de optocht en de bonte oventje. Dat zijn de hoofdpunten. En het is heel belangrijk om dat leventje te houden. Maar wat ik moet zeggen, het is al de 84e optocht, dus het idee is nog steeds hetzelfde.
Maar het werd wel steeds in een andere vorm of in andere deelnemers. Of, dat maakt allemaal niet zoveel uit. Maar de traditie, die blijft. En het is de kunst om deze steeds te laten metbewegen met de tijd. Maar de basis van vastelovend, het verbroederen, de zorg vergeten, de loon en de flauwekul, dat is al decennia lang hetzelfde. En dat is ook uiteindelijk in de kern hoe de vastelovend omdraait. Interessant is ook nog dat dit ding, dat is door alle vorsten, vorst Jean, Jan, Ton, Jan, Stan en straks de Serge, Jasper, is het gehanteerd. Schoot met goud, zo te zien. Ja, het is wel discussies geweest. Pak je maar. Ja. Ik wens u het allerbeste en heel veel succes de komende jaren als vorst van de Rockstekkers en Weert. Er tegenaan. Maar je moet je gaan klein, hè? Ja, want die veren moeten nog gehaald worden. Ja, dat is verlovend pas, hè? Oké. Is goed, dankjewel. Succes. Dank je. Die dag weer gewoon beginnen, kruipt hij kriebel bij mij binnen. Giet er weer voor eentje aan het rijden. Mijn gemoed dat kaartje me lol. Ik moet lachen, drinken, zingen tegelijk. Maar dat geeft niet, kijk, de tijd zet me te kiek. Ik wil meer vastelovend, het kan me echt niet gek genoeg. Meer vastelovend, kijk verzin er nooit op. Laat je lolle klokjes kloeten, blijkt me een oor in een kwartier. Heb ik de dag voorbij genoten, over dat merrie weer. Ik wil meer zatte hermeniekes op de straat. Ik wil 22 flinke verlies in de rood. Ik wil meer schoon verkleide mensen, dus komt je mee. Ik wil meer vastelovend in de knatsvol café. Meer vastelovend, kan me echt niet gek genoeg. Meer vastelovend, kijk verzin er nooit op. Laat je lol de klokjes kloeten, blijkt me een oor in een kwartier. En heb ik de dag voorbij genoten, over dat merrie weer. Nooit meer gekke knallen aan het buffet. S'nachts pakken confetti in hun bed. Laat je lol de klokjes kloeten, blijkt me een oor in een kwartier. En heb ik de dag voorbij genoten, dan doen we dat merrie weer. En heb ik de dag voorbij genoten, over dat merrie weer. De dag geweten, al van geheel het jaar. Die zijn weer aangebroken en weer, het is weer klaar. Wij zullen nog gaan veren op een nette schoon manier. Een feest van vastelovend, dan krijgen wij plezier.